kinderen van de Donderberg en Remun kregen donderdag de kans om dat freerunnen eens zelf uit te proberen. Maar dan niet meteen op straat, maar om te beginnen maar eens eerst in de veilige en vertrouwde sporthal. We gaan freerunnen, gewoon rennen, klimmen, springen, van alles. Ik ben zelf dus Danny Willems, ik kom uit Helden. En we hebben in Panningen een freerun groep. En zodoende dat Funs, mijn hulpje, hier ook mee is gekomen om mij te assisteren. We geven aan een hele hoop kinderen vandaag een workshop freerun. En het komt erop neer, met toestellen, met matten kun je het zo veilig mogelijk oefenen om het uiteindelijk naar buiten toe te vertalen. Ja, hier in de gymzaal heb je de uitstekende kans om met hulp en met matten het veilig op te bouwen. Ja. Ja, je noemt veiligheid, hè? Want inderdaad, je gaat met kinderen aan de slag. Waar moet je zoal op letten dan als je deze sport wil gaan doen? Nou, als je puur gaat denken van hoe het buiten zal zijn, die vloer die is gewoon keihard. Matten, dit is nummer 1 om het veilig te kunnen oefenen. Maar ook hulp verlenen, want we zijn met een hele hoop assistenten hier. Dus hulp verlenen, opbouw van makkelijk naar moeilijk, van laag naar hoog. Allerlei dingen waar je aan denkt. Ja. Het is niet zonder gevaar, maar als je het goed opbouwt, hoeft er eigenlijk niet veel fout te gaan. Binnen mijn eigen groep is nog nooit iets ernstigs gebeurd. En dat is puur omdat kinderen eigenlijk hun eigen grenzen leren kennen.